De oud-ploegen houden verschillende plekken weer bezocht om aan een stunt te komen. Liek als Jerry Nijengeer. Daar hing het doek van Theater de Lawaai om ludiek commentaar te jaan op de financiële perikelen daar. Maar een stunt uit Helje valt net aan. Je moet elke keer weer iets nieuws bedenken. Ja, en er hingen overal camera's, dus als je wat ophalen wordt, de kans dat je pakt wordt steeds groter. Ja. En nou ja, er zit natuurlijk wel risico's om. Net iedereen kan meer waarderen dat ze een stunt uithalen wordt. Daar kunnen ze bij de Geitenvak in orde bekeerpoel mooi praten. Ze hadden die schaakstikken uit Steenwijk wel hellen en daar een lokale budgetting aan doen. Het is heel lastig. Je hebt gezien wat er natuurlijk 2 jaar geleden is gebeurd met de Olympische ringen. Dat is natuurlijk een forse boete achterweg gekomen en een hoop gezeur. Dus ik denk dat de oudejaarsploegen hier in de regio wel aardig heeft afgeschrikt. Ja. Dat het daarom ook dit jaar wat tammer is dan anders. En voor de oerbleunen uit Vierbure oud-stunts is de animo groot. De Geitenvak wordt de letters van Love Friesland uit Ljouwert meenemen, maar de ploeg uit Jesterijn weer ze voor. En ook de Vrijstaat Volgeren moest een plan B bedenken. Ze winnen trappière doet ze de truck van de postcode loterij meenemen wonen. Nou, die weer eigenlijk als plan zet. Wij winnen al een beetje aan het einde van onze Latijn om wat te verzinnen in het laatste, maar dit gaan we nog even van maken. Maar dit hier maar weer toch een beetje behelpen met een karrestrand. Ja, dit is een beetje mijn karrestrand inderdaad. Hij stonk net zo bord meer, had ik het idee. Maar wie vindt gewoon strand, hoe er mee omging wordt. Zet maar grote organisatie. Wij als meisjes dat er eigenlijk een beetje boven staan willen hoe er zo mee omging wordt. Het direct wel eens spectaculair show van jou? Ja, dat weet ik wel zeker. En de Neeltje Jans, een magneettrein. In die visie, wat denk je, is er nog wel een toekomst voor oud-stunt van een heel groot kaliber? Ik denk dat het steeds lastiger wordt. De tijd die verandert natuurlijk ook. Maar ik denk, dit jaar is het niet gelukt, maar wij zijn niet te bang. Volgend jaar gaan we gewoon knallen.